blijf bij meester Jan in de rekenles. Ik hoop weer bij het antwoord, ik deed ook mijn best. De emkes in de logiek zag al dat ze het goed zelf. Zal ik het toch maar zeggen, want eind is 11. Springen! Ik ben een tel al jonge kwiet. Kom moet die 11e ganzen die. Als 11e achter aan de rie, telt dus opnieuw. En kijk ik klok, dan zie hij de wiezel zelf op elke rij. En ben ik even, neem ik zelf, tel ik wie zij. Lied op! Ja la la la, ja la la la. Ja la la la, ja la la la. Ja la la la, ja la la la. Ja la la la. Joren laat nog 2 keer elfzak model is toch goed. De rest nog op de Frans, ik dik nog en met die bloed. Ik vond de dominaire op en zag toen in zichzelf. Dat ik kloppen en met al was hij derde over 11. Kom mee! Ik ben een tel al jonge kwiet. Kom moet die 11e ganzen die. Als 11e achter aan de wie, telt dus opnieuw. En kijk ik klok, dan zie hij de wiezel zelf op elke rij. En ben ik even, neem ik zelf, tel ik wie zij. Meisje! Ja la la la, ja la la la. Ik vroeg toen maar de woordsexter, die zagen dus een feit. De pistol mij geboren, telde op dat het niet overgaat. Kom maar, ik ben een tel al jonge kwiet. Kom moet die 11e ganzen die. Als 11e achter aan de die, telkens opnieuw. En kijk ik klok, dan zie hij de wiezel zelf op elke rij. En ben ik even, neem ik zelf, tel ik wie zelf. Ik ben een tel al jonge kwiet. Kom moet die 11e ganzen die. Als 11e achter aan de rie, telkens opnieuw. En kijk ik klok, dan zie hij de wiezel zelf op elke rij. En ben ik even, neem ik zelf, tel ik. En voor de laatste keer die handje! Ja la la la, ja la la la. Ja la la la, ja la la la. Ja la la la, ja la la la. Ja la la la. Sweet of your